Karin Bloemen was afgelopen zondag de hoofdact tijdens de publieksopening van Cultuurhuis Markt 18 in Schagen. Honderden mensen zagen vanaf het Slotplein het optreden van de diva. Ze bracht meerdere nummers, waaronder de klassieker van Wim Sonneveld, Het Dorp. Want het talent is bij u. Dus we zingen met z'n allen hoe het was toen Henk Kliphuis nog een kort broekje had en met een bal speelde. Thuis heb ik nog een aanzichtkaart, waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij, J. van der Ven, een kroeg, een juffrouw op de fiets. Het zegt u hoogst waarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, een kar die ratelt op de keien. Het raadhuis met een pomp ervoor, een zandweg tussen koren door, het vee, de boerderijen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Wat leefden ze eenvoudig toen in zilveren huizen tussen groen, met boerenbloemen en een heg. Maar blijkbaar leefden ze verkeerd, het dorp is gemoderniseerd en nou zijn ze op de goede weg. Want ziet hoe rijk het leven is, ze zien de televisiequiz en wonen in betonnen dozen. Met flink veel glas dan kun je zien hoe of het bankstel staat bij Mien en de dressoir met plastic rozen. Nou Schagen, laat je horen. En langs het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. De dorpsjeugd klit wat bij elkaar in minirok en bietelhaar en joelt wat mee met bietenmuziek. Ik weet wel, het is hun goede recht, de nieuwe tijd, net wat u zegt, maar het maakt me wat melancholiek. Ik heb hun vaders nog gekend, ze kochten zoethout voor 1 cent. Ik zag hun moeders touwtjes springen. Het dorp van toen, het is voorbij, dit is al wat er bleef voor mij. Een aanzicht en herinnering. Toen ik langs het tuinpad van mijn vader de hoge bomen nog zag staan. Ik was een kind, hoe kon ik weten dat dat voorgoed voorbij zou?